Wala naman ba yun? Meron sana. Ay, sana ba? Ik istinala. Parang wala kinik pera, ijetin nila. Nou is ik vrouw af, ik hou mijn steek van voor die naal die begrijpt. Als ik van, wie gaat dan wel maar klein zien maken voor jullie? Nou, als je even, ano wordt de maken zaak in die dan, laat je proeven, je ze holen, abri sial. Als je proeven, ja, abri sial. Als je van mij, ik sial, ik kan maar laten we mij. Nou, ik met bike, nou, aan die pad warm af. Susi gerai meni bike, nou, sini gaya terik se baki ay, se baki ay terik. Se ka vikre light op je bike, zit op die bike. Se ka kre light op je bike zit, nou, ik loop voor hem tot op je. Zo kan je achter mij gerai meni baki ay, se van mij. Ik is lucky get light op je bike, anders ik aan me. Tayo light yung what, no? Parang nasabi nga. Als ik aan me, nou, se ka aan pino. Wa wat se diyo mo may bat, anders ik aan me. Als het nou niet voor I like it sini. Zo ik met bike weet je kom ik naar huis toe, zo kom ik. Waarom? Vrouw, ze broer, aangehaald in zaken met mijn baksteen. Ze hebben mijn zaak waar ik aan die pad af. Ik zet mijn bike mooi op de hoek. Ik zie van mij op die baksteen, ik kom misschien op. Ik misschien op. Toen zag ik voor hem terug. Ik voor hem terug zag. Kon ze helemaal maar toen zei dat geen pluk van mij. Weet je dan, ze gooien me ook met de baksteen. Nou ik los van. Zien ze, ik draf terug. Toen ik dag kwam mijn broer aan één, hij met een poes rekenen. Maar hij wilde mijn kap, zo zien met bikelee, afvatten met bike. Dat hij met bike met bakje zo goeie kom in de baksteen. Heb ik terug zoeken, heb ze in de jaar, en zij zagen mij met de baksteen. Die als Abis of vrouw? Ja. Toen vat ik die baksteen bij haar af, ik zie die broer Louis. Toen vat ik die baksteen af bij haar, loop ik uit zagen, ik kan weer voor hem. Zoals ik voor hem zag, hij kwam voor mij met de baksteen, ik gooi hem terug. Zoals ik mijn rug draai op hem, ik gooi aan weer om te draaien met mijn bakje. Zo loop ik, dus ik unlock dit met draaien met achter om uit te komen, ik zo staan op in me. Hoor ik, Uri! ik af, val, ik.